ik een hele leuke Zara shoplog. Dus ga er lekker voor zitten. Laten we beginnen. En wat word ik altijd blij als die Zara bestelling binnen is. Ze is echt net nog geen 30 seconden in huis. Ik zat al helemaal klaar. Ik zat helemaal te wachten. En ik, waar blijft ze? En nou ja, ze is er. Ik heb echt niet normaal veel leuke dingen. Ja. Ja, voordat we gaan beginnen. Het viel me op dat nog niet iedereen die dit kijkt is geabonneerd. Dus ik ga het gewoon heel even vragen. Zou je alsjeblieft eventjes op mij willen abonneren? Het is gratis. En ze help je mij ook in het algoritme. En ja, weet je, dan kunnen we gewoon weer door met YouTube. Dan kunnen we misschien wel nog meer video's maken. Betere video's. Je weet het niet. Dus hè. Ik zou het super lief vinden als je eventjes wil abonneren. En laten we nu beginnen. Het eerste item. Daar kom ik weer. De blazermeid. Een hele chique beige blazer. En weet je wat het is? De zomer komt eraan. Of in ieder geval de lente is in ieder geval erg gretig goed begonnen. En ik ben elke dag een beetje, als je mijn vlogs volgt, dan zie je dat ik regelmatig eventjes op Pinterest aan het rondneuzen ben voor outfit ID's. En het viel me op dat een beige blazer helemaal in wordt in de lente. Of nee, het is nu al in. Maar ik had er nog niet echt zo'n mooi even naar beige. Het is meer crème. Ik vind het heel chic. Dan met dit soort oorbellen erbij, een beetje van die parels. Of weet je, ik kan alle soort oorbellen er trouwens bij doen hoor. En dan dacht ik, ja, je ziet heel veel ton sur ton. En dat is dan zeg maar dat je ook zo'n kleurbroek eronder draagt. En oh, deze witte kooltrui er even zo onder. Oeh. En dan met je schoentjes eronder. Nou, ik heb sinds kort Balenciaga's. Oh, I cannot met die schoenen. Wat fantastisch, geweldig. Maar ik wist nog niet goed hoe ik ze moest stylen. Dus ik was helemaal op Pinterest ook aan het kijken van oké, hoe moet je dit nou weer stylen? Ik ben eruit. Moest een beige blazer bij. En ja, beige blazer zie je gewoon veel voorbij komen. Dus wacht, ja, wat ik net allemaal zeg over het blazertje was inderdaad mijn gedachtegang tijdens het bestellen. Maar soms heb ik tijdens het bestellen dat mijn gedachten die zijn er. En ze zijn weer weg. En ze komen ook niet meer terug of zo. Dan ben je het gewoon vergeten. Maar ik heb dus al geanticipeerd. Ik vond namelijk deze beige broek. Er staat split slim. Heeft hij dan een split? Ja, ze heeft een split. En hij valt slim. Ik ben een beetje bang of hij misschien aan de grote kant is. Maar dat heb ik vaak met broeken. Dan zie je het zo en denk je, ziet er groot uit. En wil je het aantrekken? Ja, dit past helemaal perfect. Dus het zal zomaar kunnen dat hij gewoon goed zit. En dan had ik zo dit. Met dit topje. En dit topje heeft dan lekker geen mouwen. Maar heeft wel een colletje. En dan onder dat colbertje een colletje. Maar nou geen mouwen. Dat je niet echt helemaal gaat zweten. Want normaal heb ik gewoon dit soort dingen onder een jasje aan. In de winter is het goed te doen. Maar nu de zon gaat schijnen, voel ik toch die klotsende okseltjes. Dus deze heeft lekker geen mouw. Ja. Ja, enig. Dus ik ga het zo even aantrekken als een fitje. Ik begin bij het topje. Die zit echt heerlijk. Je moet er wel aantrekken als je nog geen make-up op hebt. Want ik zit helemaal weer onder de make-up. Oeh, leuk jasje. Heel leuk jasje. Ik weet niet, ik zal er niet eigenlijk op deze broek dragen. Want die broek is te wijd of zo. Ik vind wel als je een blazer aan hebt met een broek. Dan moet die broek wel mooi strak zitten. Of het moet een flared zijn. Maar zo'n baggy broek onder een blazer, nee, dat is het niet. Maar goed, hè? Heb je wel even los van elkaar gezien. En ja, de blazer. I mean, hallo. Heel leuk. Dat oversized er zo. Ja. En dan die knopen. Dit is toch prachtig. Oh, ik vind het zo chic. Met die mouwen zo. Yes. En dan ja, met het colletje eronder. Ja, het is helemaal vibe. Ik had nog een ketting. Ja. Ja, ik vind het erg leuk. Heel leuk. Dus deze die gaan wij houden. Het volgende item is deze heerlijke witte hele lange jurk. Ik denk dat deze oprecht tot de grond komt. Zoiets. En ik vond dit toch heel poppig met die deco. En dan gewoon het patroon. Of hoe zeg je dat? Al die leuke bloemetjes. En dan gewoon een beetje een langer mouwtje. En ja, dat hij dan gewoon helemaal naar beneden loopt, vond ik ook helemaal het. En ik dacht dus, hieronder een leuk sleehakje, weet je wel. Dit kan je gewoon dan overal wel naartoe dragen, denk ik dan zo. Gewoon naar kantoor, naar feestjes, naar tuindingetjes, lunches, brunches, terrasjes. Oh, het kan allemaal weer. Ik word er zo blij van. Dus ja, deze. Hij is wel iets aan de prijzige kant. Of nou ja, 60 euro's voor een wit jurkje. Ja, op zich. Nou ja, het is oké. Maar goed, dit.
Ja, enig. Ik ga hem even aantrekken. Oké, de jurk als ik er aan heb. Ik heb er even deze bruine hakjes onder gedaan. Die zijn van Naked. Maar ik weet het toch niet zo goed. Hij bestond in mijn hoofd, vond ik hem leuker staan dan nu. Ja, ik weet het niet. Ik voel me heel groot of zo. Of misschien is het omdat ik er niet bij gewend om dit soort dingen... Oh, het gaat echt in de spiegel. Misschien is het omdat ik er niet bij gewend om dit soort jurken te dragen. Maar nee, ik weet het niet. Nee, ik voel hem helemaal niet. Ik wil hem echt het liefst ook zo snel mogelijk weer uit hebben. Nee. Maar dit kan wel echt heel erg leuk staan hoor, bij veel anderen. Maar ik voel hem niet. Nee, het was leuk geprobeerd, maar in deze die gaat wel terug. Vriendinnen, mocht jij mij voor het eerst zien of hij nog niet helemaal daar zijn dat je mij al helemaal door en door kent. Ik heb altijd maat medium. Gewoon standaard heb ik medium. Dus je hoeft mij nooit te vragen welke maat heb je iets van. Altijd medium. Het liefst nog large, maar ik ben nooit in de small sectie. Dat is voor mij gewoon net te krap of zo. Het zit gewoon niet lekker, dus je kan er bij mij altijd van uitgaan. Medium meid of soms een L. Esje zie je mij vrijwel nooit in. Oh, deze jurk is zo fantastisch. Niet bizar. Wat heb je me toch weer... Ja, wacht even hoor. Kijk nou, vriendinnen. Kijk even deze groene jurk. Ik word helemaal excited. Dit kraagje, dit patroontje, de kleurencombinatie. Het vormpje van die jurk, hoe die dan zo helemaal vlierig loopt. Maar waar ik dus ook helemaal goed op ga, is dat het... zo'n riempje heeft, zo'n core. Maar echt een leuk... Ja, als lange mouw met zo'n elastiekje aan de onderkant. Godziedel, mijn goede. Ik word hier toch een partij vrolijk van. Zij is 30 euro's en natuurlijk weer in de medium. Daar heb ik net heel betogen over gehouden. Oh, dit wordt echt mijn lievelingsjurk. Oh mijn god. Met die, je kan hier zoveel soorten oorbellen weer bij dragen. Je kan hier of hakjes bij doen, sleehakjes, sneakertjes met hoge sokken. Nou, sneakers weet ik. Nou, of van die cowboy boots, van die hoge. Ja, ik ga hem aantrekken. Het jurkje, als ik er aan heb. Nou, dit is helemaal hoe ik hoopte dat ze zou zitten. Superleuk. En ik heb dus even deze crème cowboy boots eronder aangedaan. Die zijn van de Little Brick Bag. En die vind ik er eigenlijk ook echt heel erg leuk bij passen. Ja, dit is nog eventjes van dichtbij. Ja, dit is echt superleuk. Ja, hoe dat dan zo valt. Ik word altijd zo vrolijk van dit soort modelletjes. Dat het zo'n beetje gezellig valt, weet je wel. En dan uiteraard hier het koortje. Ja. Ja, ik vind het heel leuk. Dus deze, die gaan we uiteraard houden. Ik moet zeggen, toen ik deze op de Zara website aan het rondneuzen was. Ik zit echt aan mijn haar, maar het is gewoon... Ik mis een beetje volume of zo. Er waren trouwens heel veel jurken op de Zara website. Maar echt allemaal soort kleuren en gedoe. Dus ik heb nog een jurk. Deze. En ik vond de kleur helemaal fantastisch. Maar het is dus echt zo'n mega... Ja, ik kan het gewoon bijna niet laten zien, maar heel lang en zo breed, weet je wel. En dan met, ik vond dit zo heel cute. En de achterkant is dan met een stretchable iets. Ik heb hem uiteraard weer in een medium. En hij is 30 euro's. Hier, dat vind ik eigenlijk wel meevallend. Die andere was dan 60. Deze maar 30. Terwijl die ook echt lang is, weet je wel. Die kleur en dit model. Goeiedag. Ja, echt, ik ben zo'n zonmens. Ik word helemaal excited. Gewoon van leuke jurkjes, leuke kleurtjes. Zonnetje. Ja. Dus dit. En ik dacht dan, dit kan je natuurlijk ook leuk doen met die van die sandaaltjes. Die moet ik trouwens ook nog hebben. Ik heb zo weinig leuke sandaaltjes. Dom, heb ik niet naar gekeken. Maar in ieder geval sandaaltjes. Ja, of sleehak. Ik ga hem aantrekken. Ik ben helemaal excited. Nou, en die jurk, als ik er aan heb. Wat is ze lang? Ik vind haar, ik weet niet, ik ben een beetje gemixt qua gevoel. Ik heb trouwens even deze bruine hakjes eronder gedaan. Maar ik weet het niet. Ik voel me ergens echt een Disney prinses. Gewoon zo met die jurk en de wol. Maar ergens voel ik me ook echt heel groot. Ik weet het echt niet. Nee, ik vind hem ook bij mijn deco, ik vind het niet mooi zitten. Ik denk dat ik hem niet ga houden, maar hij staat bij de modellen echt super mooi. Maar
Nee, het is hem niet. Woehoe. Oh ja, dan heb ik weer zo'n pareljurk. Echt een pareljurk. Ja, ja, ik zie gewoon nu al na 2 seconden dat dit ook weer helemaal mijn zomerdress gaat worden. Deze. Ja, ik ga ook weer heel goed op het patroontje wat erop staat. Het mouwtje vind ik fijn dat het wat langer is, zo 3/4 denk ik. Ik vind de deco ook helemaal het en de blote rug mag er ook zijn. En ik zie hier nu een heel pittig gespje. Kijk. Ja, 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 ik vind dit helemaal het. Ik had dus vorig jaar, had ik ook vanuit een Zara shoplog een jurk. En het was een beetje hetzelfde stofje. Zelfde vibe. Het was ook met zo'n soort wikkel. En dat, nou, ik heb zoveel complimenten toen gehad over dat jurkje. Dus weet je, ik dacht, we zien nu een soort van upgrade of zo. Die wil ik natuurlijk ook. Dus vandaar, ik ga haar aantrekken. Oh my god, ik vind dit zo ontzettend leuk. En ik hoorde dus net achter dat het een jumpsuit is. Maar dat is gewoon oprecht bijna te zien. Het lijkt gewoon net een jurkje. Ja, ideaal. Want ik had dus, je had het vergeten te vertellen net. Maar dat vorige jurkje van vorig jaar had ik wel dat als er windvlaag kwam, dat ze helemaal omhoog waaide. Maar nu is het gewoon een broek editie. Of een jumpsuit editie. Ja, dit is heel leuk. Kijk, dit is hoe die van dichtbij eruit ziet. Ook dit zo, dat je met dat gespje, ja, ik vind het heel schattig. En die mouwen zo 3/4. Oké, ja, en die rug was er bijna vergeten. Ja, dit is heel erg leuk. Oeh, ik vind dat zo vrolijk als kleding leuk zit, goed zit, leuk is bedoel ik. Ja, heb ik hier zo een denim spijkerbroek. Volgens mij is die... Ja, hij is wel wijder volgens mij hoor. Ik weet het nou niet zeker. Maar dit is best wel gewoon een basic broekje. Ik weet eigenlijk niet waarom ik deze nou heb uitgekozen. Want volgens mij had ik nu genoeg spijkerbroeken. Of niet? Ik weet het niet meer. Nou, in ieder geval deze. Dus die ga ik even aantrekken. En de spijkerbroek als ik hem aan heb. Nou, dit ziet echt als gegoten. Wat een heerlijk broekje. En inderdaad, het is zo. Kijk, bij mijn billen zit hij helemaal top. Je hebt nog wel billen, want ik heb bovenaan met een grote maat. Dat hij dan bij die billen heb je een soort van luierzak. Of nee, hoe noem je dat? Het hangt heel erg of zo. En bij de benen is hij nu gewoon hier wat wijder. Dus ik vind het leuk. Ja. Ik vind het trouwens ook gewoon leuk met dit blouseje erop. Ik heb dit blouseje trouwens echt al 3-4 jaar of zo. Ik heb wat periodes dat ik er draag. Ik denk dat ik er nu weer uit de kast ga halen. Die is van, daar was ook weer van Nikki of zo, maar echt ooit op een outlet gehaald. Dus deze is echt al lang niet meer in de schappen. Jawel, hè? Ja, één dag. We kunnen weer door. Oeh, wat een pittig broekje is dit. Dit is een pantalon. In het bruin, met hier op je zakken. En dan heeft dan een rits. En plooien. En nou ja, dit is dan de onderkant. Die zag ik dus heel veel voorbij komen op de website. En dat vond ik zo leuk gesteld. Dat is dus zo'n... Ja, een beetje een oversized blouse eroverheen. Qua schoenen, volgens mij een beetje van die instappers, weet je wel? Die moet ik ook nog, ja. Ik moet even mijn shoe game een beetje up gaan kreden. Maar in ieder geval deze broek, dit is dan de achterkant. En de voorkant. En ja, ik dacht van, weet je, ik wil dit ook gewoon hebben. Want het ziet er wel echt heel erg chic uit. Als je, weet ik, voor een keer een chique stijl wil hanteren of zo. Dan is het leuk. Ik heb deze in een, meestal zijn broek een L. Ja, een L. Dus dat, ik ga het aantrekken. Alright, nou het broekje als ik er aan heb. Ik weet nog niet of ze aan de grote kant zit of dat het goed is. Kijk, dit is er even van dichtbij. Ik zal natuurlijk de items altijd even van dichtbij laten zien. Ja, of misschien... Ja, ik vind het lekkerder, want het is wel high waist. Hij mag voor mij hier in mijn waist blijven zitten. Dus misschien moet ik even een maatje kleiner. Nee, ze is echt te groot. Oh, jammer. Maar echt een leuk broekje en ze zit ook echt heel chill. Ja. Ja, ik vind hem echt leuk, maar jammer. En inderdaad, qua schoenen. Ik ben even last wat voor schoenen je hier nou weer onder moet dragen. Echt van die stappertjes volgens mij, hè? Ja. Nou, in ieder geval leuk. Ik ga hem wel houden, maar ik ga hem wel even ruimen. Nou, lieve meiden, dit was hem alweer, mijn Zara shoplog. Niet abonneren zou ik heel erg lief vinden. Dan help je mij ook weer. En dan help ik jullie weer terug met nog meer video's. Dus win-win. Bedankt voor het kijken en ik zie jullie weer in de volgende video. Doei doei!